Malone Beats. Yo Ruel, ten eerste thanks dat je bij ons wilt instappen. Yes, thanks for having me. Ja man, welkom man, thanks man. Dankjewel man bro. Ja, we beginnen gewoon bij het begin. Ruel Emers. Yes. Wat voor jongen is dat, wat voor persoon? Ruel Emers, ja, jongeman die hard werkt voor wat hij wil. Gekomen van niks, trots op wie die is. Ja. En veel love voor zijn mensen man. Ik hou van muziek maken. En wordt langzamerhand verslaafd aan hard werken ook man, ik zeg je eerlijk. Oké, ja. Van muziek werken of? Ja, van alles man. Gewoon vooruitgang, elke dag. Eigenlijk, ik leef wel een beetje voor mijn muziek laatste tijd. Dus alles bouw ik eromheen. Maar dat doe ik omdat ik merk ook wel dat ik daar gewoon alles mee kan, je weet toch? Het is niet dat ik tijd investeer in muziek en dat ik als mens niet aan het groeien ben. Ja. Snap je? Dus daar ben ik wel blij mee man. Hoe is je karakter? Als ik je ouders bijvoorbeeld vraag. Je familie. Ja, ik ben van nature heel rustig man. Ik denk dat ik wel een hele lieve guy ben van nature. Vroeger, vooral toen ik een jonge guy wou ik graag dat iedereen mij mocht. Weet toch, ik wou niet, ik vind het gewoon leuk om flexie te zijn, lachen met mensen, grapjes maken. Ik hou van gamen, buiten spelen. Ja. Ik wou nooit huiswerk maken en zo, weet toch. Ik was een guy, ik wou altijd spelen en zo man. Maar met de jaren, naarmate ik ouder ben geworden, ben ik veel serieuzer geworden. In bepaalde dingen minder speels, tenzij ik me echt goed voel bij mensen. Dus het is wel ontwikkeld man. Maar als je mijn ma vraagt, ik denk, ja, mijn ma zegt wel een lieve guy, maar ik word snel boos zeg maar. Ja. Wat deed ze om jou aan de bak te krijgen met huiswerk en zo? Ja, dat hoefde eigenlijk nooit man. Ik vond school nooit moeilijk. Dus soms wel de laatste dag gewoon voor een toets. Dan werd ik zwaar bedijd omdat ik niks had gedaan. Maar dan leerde ik even en dan haalde ik gelukkig wel een goede cijfer, weet je. Dus ik heb daar wel geluk mee gehad. Is je streng opgevoed? Ja, wel qua geloof. Dus ja, nee, ik kan niet zeggen streng man. Ik ben gewoon met heel veel liefde opgevoed. Heel veel liefde. Streng, ik wist wel, bepaalde dingen kon ik niet maken, dus dat deed ik dan ook niet. Ik heb mijn ma niet echt getest of zo, snap je? Ja. Ik ging haar niet testen, maar ik heb eigenlijk nooit problemen gehad. Alleen om de afwas man, alleen ruzie om afwas. Ik wil zeggen, dat was wel wereldoorlog in huis man. Hoe ging dat? Ja bro, ik zeg jou eerlijk, kijk. Ik ben sinds jongs af aan, ik kom thuis. Ik zet mijn tas op tafel, ik ben split. Je ziet mij in de avond of ik kom terug om te eten of poepen, want dat doe ik alleen thuis. Voor de rest, ik ben niet thuis, weet je toch? Dus als ik dat doe en ik kom thuis en ik zie een hele berg afwas, bro, ik heb niks gebruikt. En je hebt kans dat ik gisteren al heb afgewassen, dus dan, ik snap dan niet waarom ik die afwas moet doen. En wij discussiëren zeg maar, al sinds jongs aan heel veel. Dus ik accepteerde zeg maar niet. Maar dan ga ik die discussie aan totdat ze zeggen, ja ik ben jouw moeder dus ga maar afwassen, ik wil niks horen. En dan krijg ik stress, maar ja je moet gewoon afwassen man. Dus dat is echt hoe het ging man. Welke streek kon je helemaal niet uithalen bij je moeder? Anders was het gewoon een probleem. Zo, Er zullen vele zijn. ja. Jij zegt net... Als ze zegt niet doen, dan moet ik het niet doen man. Dus soms heb je mensen die, als je ma je heeft gewaarschuwd en je gaat toch nog testen of het kan of iets, je weet toch, nee man, echt niet gewoon. En ook disrespect gewoon naar mensen toe. Ik moest altijd met heel veel respect zijn. Gewoon mijzelf goed vertonen man, dat is voor radio echt belangrijk. Normen en waarden. Ik hoor je alleen maar over je moeder praten. Yes. Je vader, was die in beeld bij jou? Nee man. Nee man, ik ben opgegroeid zonder mijn pa. Oké. Ik ken wel iedereen van mijn vaders kant. Ja. Maar mijn vader, nu gelukkig wel, weet je, sinds een korte tijd
Daar ben ik echt heel blij mee. Maar ik ben wel opgegroeid zonder mijn pa, man. Helemaal niet, gewoon geen contact. Niet weet hoe het met hem gaat en zo. Dus Dan was er helemaal geen man in huis dus. nee man, ik was man in huis. Maar je was zelf ook niet thuis, zeg je? Nee. Je kwam alleen om te eten en poepen. Ja, is wel zo. Dat is echt zo. Maar ik accepteer. Ja, ik weet niet. Ik heb best wel iemand met trots. En van jongs af aan al was ik niet echt iemand die een man in huis accepteert of zo. Snap je? Ik was ook echt vervelend. De vader van mijn broertje, als ik nu terugdenk, was hij eigenlijk echt aardig. Hij was echt aardig en flex tegen ons. Maar ik had een bepaalde oorlog met hem in mijn hoofd. En weet je, echt vervelend, man. Wat voor broer ben je? Ik hoop dat ik mag zeggen dat ik een goede broer ben, man. Ik hou heel veel van mijn zusjes en mijn broertje. Mijn zus ook, weet je. Ik hou heel veel van hun. Dat zijn ook de mensen. Mijn zusjes, kijk, mijn broertje is mij meer, weet je. Want wij zijn mannen. Maar mijn zusjes, ik denk dat ik het meeste hou van hun allemaal, man. Van alles wat er is, ik hou het meest van mijn zus en mijn zussen, man. Want ze zijn vrouwen, weet je, kwetsbaar. Dus ik ben heel beschermend, man. Ben je strenger voor hun, voor je zusje? Ja, ik weet niet of het streng is. Ik laat ze gewoon geen domme dingen doen. Als het aan mij ligt, dan doe je geen domme dingen, weet je. Als ik weet dat iets gevaarlijk is of zo, dan zeg ik liever, je blijft osso, je gaat nergens. En dan ben je maar een jaar boos op mij, maar dan ga je daar niet naartoe. Ja. Snap je, zo ben ik. Stel voor je zus komt bij je toe van, hey, kijk mijn flow. Of ik heb date vanavond. Ja, ik heb een chill gekregen, zeg maar. Vroeger was het no chill, ik wil niks horen. Maar ik ben rustiger geworden, man. Ik ben ouder geworden, ik heb verstand in mijn hoofd nu. Dus ik ben wel relaxed daarin. Als het gewoon ik heb liever dat, dan dat ik niet weet. Begrijp je? Ja. Dus dat, man. Even terug op je vader. Nu dat je wat ouder bent. Weet je al wat de reden is dat hij niet aanwezig was? Ja, ik wist het altijd, man. Okay. Ik denk altijd heel goed na tot hoeverre ik antwoord moet geven op zulke dingen, weet je. Maar ik denk dat het wel belangrijk is, ook vooral de reden waarom ik rap en alles is gewoon keuzes, weet je. Keuzes. Hij was ook een youngboy. Als youngboy was hij echt stabiel bezig al. Ja. Hij had zijn money op hoog niveau, zeg maar. En hij deed wat hij moest doen daarvoor, weet je. En dat heeft gewoon gevolgen. Hij is vast komen te zitten en mijn ma is toen naar Nederland gekomen voor een beter leven. Ja. Wij zijn hier gewoon ons ding gaan doen en hij heeft gewoon lang vastgezeten, weet je. Daarna zijn er dingen gebeurd waardoor het gewoon echt moeilijk was. Heel moeilijk was om in contact te zijn. Oké. Dus ik wist het van jongs af aan al, man. En wat deed dat met jou vanaf jongs af aan? Ja, ik zeg je eerlijk, het was wel zwaar, man. Ik was heel agressief. Ik was echt agressief. Maar niet agressief van dat ik uit mezelf dingen ga doen bij mensen of iets, weet je. Want je kan mij pesten en alles. Ik kan gewoon rustig blijven. Maar als ik boos word, dan was er ook geen rem. Ik was echt agressief, man. Maar nooit uit mezelf, weet je. Maar ik reageer gewoon agressief. Veel gevochten op school ook. Veel. Tot groep 7. Toen ik wist dat het groep 8 was en is belangrijk voor volgend jaar. Heel groep 8 heb ik niet gevochten. Dus het is wel raar dat ik een soort van knop voor mijzelf had, weet je. Ja, ja. Van ja, ik weet, dit is belangrijk, hier fok ik mezelf mee, dus nu ga ik niet vechten. Maar als het kon, dan ik vecht altijd. Om wat ging je vechten dan? Alles. Als je iets over mijn vader zei, sowieso, 100%. Als je iets over mijn moeder zei, 100%. Ja, soms ging iemand bij mij afkijken. En dan zeg ik, nee, niet eens dat, nee, niet zo, weet je. Maar dan zeg ik, doe normaal of zo. Maar in Zuid, weet je toch, Zuid, iedereen is strijder, broer. Je moet niet denken, je bent enig, iedereen is strijder. Dus je hebt kans, iemand gaat afkijken en dan zegt hij, ja, wacht maar tot we buiten zijn. En dan als we buiten zijn, dan gaan we niet veel praten, we gaan gelijk erin. Ja. Direct, weet je. Om afkijken? Ja. Nee, is niet eens dat, man, broer. Maar als jij wordt gepakt, word ik ook gepakt, begrijp je? Bij mijn CITO-toets heeft iemand afgekeken, heb ik die guy laten afkijken. Had 529 gehaald. Ik had 9, man, ik heb heel mijn blaadje geschoven en me laten afkijken. Dus het is niet per se dat, weet je. Maar als jij wordt gepakt, word ik ook gepakt, bro. En ik ga geen straf krijgen voor niks. Dus dat, man, is ja, gewoon dat soort dingen. Buiten ook. Maar het is gewoon ook buurt, man. Het is niet dat Zuid de grootste ghetto is, maar 10, 15, nu praten we over 20 jaar geleden misschien. Ja. 18 jaar geleden. Want, hoe oud was je toen je naar Nederland kwam? 4. Mijn moeder zei misschien dat ik 3 of 5 was, maar volgens mij was ik 4. Ja. Ja, ik was 4 en ik werd hier 5, als ik het goed heb. Of ik was 5 en ik werd hier 6. Oké.
Hoe ziet er, misschien een moeilijke vraag, hoe ziet er eigenlijk een Bonaireaan eruit? Of wat voor karakter heeft een Bonaireaan? Van wat ik heb begrepen zijn wij hele rustige mensen. Rustige mensen, ik ben laatst weer naar Bonaire gegaan. Iedereen is vriendelijk, gewoon respect. Dus de indruk die ik krijg zijn wij gewoon echt gezellige, vriendelijke mensen, man. 100%. Maar ja, ik ben niet lang genoeg op eiland geweest, want toen ik youngboy was en ik ging daar met 18 jaar en ik was hier een beetje, gewoon een beetje veel op straat en zo. Toen keek ik met hele andere ogen naar het eiland, weet je. Toen voelde ik me ook niet veilig, ik dacht mensen zijn op beef en zo. Maar dit jaar ben ik teruggegaan en ik heb echt genoten, man. Ik heb echt love. Ik heb sowieso love voor mijn mensen, weet je. Dus, wat is jou opgevallen? Als je het moet vergelijken met rust, Nederland. Man. Rust, bro. De luchtdruk alleen al. Als ik hier de druk, het voelt alsof de zuurstof hier al meer op jou drukt. Hier in Nederland, bro. Ik ging daar en gewoon last van mijn schouder, bro. Gewoon rust. Ja. Dus ik weer beter kan ademhalen daar gewoon. Wat zijn de min- en pluspunten van Bonaire? En wat zijn de min- en pluspunten van Nederland? Als je het gaat vergelijken. Ik denk een hele grote pluspunt op Bonaire is dat je afleiding hebt. Ja. Minder afleiding bedoel ik. De rust. Er is minder nodig om gelukkig te zijn. Ja. Er is wel een soort van groepsdruk of zo, maar niet zoals hier, weet je. Daar, je kan gewoon zijn hoe je wilt. Bro, daar ik pull up met mijn slippers. Ik heb scheid aan kleurencombinatie, al die dingen, broer. Ik doe wat ik wil. Hier, je kan die dingen minder snel doen, want jij kan scheid hebben eraan, maar dan gaan mensen jou, zeg maar, willen uitlachen en zo. Snap je wat ik bedoel? Ja. Daar we komen allemaal van niks. Snap je? Hier doen mensen alsof ze alles hebben, alsof je het helemaal hebt gemaakt, broer. Maar we zitten in dezelfde struggle, dus doe gewoon rustig, je weet toch? Maar dat is ook gelijk, op Bonaire, zeg maar, is dat het nadeel. En ik weet niet per se of het een nadeel is, maar voor mij wat ik denk ik minder leuk zou vinden is, je kent minder van de wereld. Het is klein, toch? Ja. Dus je bent daar en dat is jouw wereld en daarbuiten kijk je niet. Dus dan heb je dan weer andere dingen, dat iedereen over elkaar gaat praten. Dan ga je ook dingen onnodig moeilijk maken, weet je. Je noemt ook iets heel belangrijk, de manier waarop mensen naar jou kijken hier in Nederland. Ja, man. Vind je dat belangrijk? Wat mensen van jou vinden of hoe mensen naar jou kijken, vind je dat belangrijk? Ik ben wel, qua mijn respect wel. Ja. Je moet mij respecteren. Snap je? Ik respecteer iedereen. Respecteer mij, ik laat mij niet disrespecten. Dus mijn respect vind ik heel. Ik ga liever dood, bij wijze van spreken. Dus mijn respect vind ik heel belangrijk. Maar niet. Het boeit mij op zich niet wat voor kleren ik aan heb en zo. Snap je? Ik heb het wel geleerd. Ik heb het wel geleerd met de jaren, want ik ben iemand, ik kan in trainingspak lopen, maar hoe jij je kleedt, zo gaan mensen je ook behandelen. Hoe jij jezelf opstelt, zo gaan mensen jou behandelen. Snap je? Dus ik ben dat wel gaan leren begrijpen. En je moet de regels van de game gewoon respecteren, weet je. Dus ik besteed daar steeds meer aandacht aan, maar als het aan mij ligt, loop ik elke dag in trainingspak of zo, man. Dus ik vind niet dat dat een tory is waarop mensen jou moeten oordelen. Maar het gebeurt wel. Maar het komt vooral door onzekere mensen, denk ik zelf, weet je. Juist, als jij onzeker bent en de makkelijkste manier om blij te zijn met jouzelf is door geld te gebruiken aan heel veel kleren en zo. Niks tegen mensen die veel spenden aan kleren, want het is ook gewoon mooi, je weet toch. Kwaliteit van sommige kleren zijn natuurlijk veel beter en alles, maar sommige mensen doen het echt om beter te zijn dan anderen. En ik heb geen respect daarvoor, man, want zo maak je het moeilijker. In plaats dat iedereen bezig is met jouzelf te accepteren en te zorgen dat je tevreden bent met hoe jij bent, weet je, trots bent op jouzelf, ga je het zoeken via materiaal of zo, weet je. En ik denk dat voor iedereen alles moeilijker maakt, man. Rotterdam-Zuid, hè? Yes. Daar kom je vandaan. Yes. Kan je Rotterdam-Zuid beschrijven? Wat heb je allemaal meegemaakt of gezien? Ik heb eigenlijk 7 jaar in Zuid gewoond als kind. Dus van mijn 7 tot mijn 14e. Daarna heb ik 3 jaar in Nesselanden gewoond. Daarna ben ik man geworden in West. Dus op zich ken ik alle wijken best wel goed. Ik zie daar een groot verschil, man. Rotterdam-Zuid en Nesselanden. Ja, bro, is sick, man. Verschillende... Broer, ik dacht dat ik bijna in paradijs was beland, man. Want zeg maar, wat ik zei, Zuid was vroeger echt veel erger dan dat het nu is. Ze hebben echt goed werk verricht, man. Ze hebben de wijken beter gemaakt. Alles ziet er beter uit, weet je. Er zijn meer mogelijkheden. Maar hoe Zuid is als milieu, het is echt een hele flexe plek. Hele lief zeg ga ik niet zeggen, maar
iedereen is gewend met elkaar om te gaan, laat me het zo zeggen, weet je. Dus het is niet, er zijn alle mensen daar, maar iedereen weet gewoon hoe je moet bewegen met elkaar. Ja. Snap je? Dus dat vind ik goed van Zuid. Wat de andere kant is, ja, het is gewoon gevaarlijk, je weet toch? Iedereen is skeer, bro. Niet van heel de wijk, maar de mensen waarmee je problemen krijgt, bro, iedereen is keer. En als mensen honger hebben, bij wijze van spreken, dan gaan ze vervelend doen. Snap je? Kinderen, als een ouder druk is, maar er zijn veel chinks en er is geen money, dan is er minder tijd om aandacht te geven aan die kinderen. Dus wanneer die kinderen terror zetten op straat, die ouders hebben minder tijd om die kinderen op hun plek te zetten. Snap je? Dus vandaar dat Zuid zo chaos is, man. Door te weinig aandacht die mensen aan hun kinderen kunnen geven en armoede, weet je. En ik ben daarna naar Nesselanden gegaan. Mijn ma had een ossel gekregen via loterij, dat was wel flex. En ik kwam in een hele andere omgeving terecht, man. In Oost is, mensen hebben money daar, je weet toch? Wij komen in Nesselanden terecht, bro. We waren in een blok en daar waren alleen huurhuizen. Want ze zijn slim, hè. Want als die ossels ook koopwoningen hadden gemaakt, dan zou heel die wijk gelijk duurder worden. Kan je het vergelijken met een wijk in Bonaire? Dan weten mensen ongeveer waar we het over hebben. Niet echt. Curaçao ben ik die naam vergeten van die wijk. Ja, in ieder geval, je hebt dure huizen daar. Dan moet je, kijk, het gedeelte waar de Nederlanders ossels pakken en die alleen voor de Nederlanders zijn. Jullie weten hoe dat werkt, toch? Gewoon van, oké, jullie moeten hier niet eens komen, ook al is jouw eiland. Dat is Nesselanden, bro. Dat is echt Nesselanden. Ze hebben de strand daar zo. En ze hebben een soort van mini-strand gemaakt. Is wel mooi, is dope, weet je. En ja, daar heb je bepaalde festivals en zo en dan kan je daar ook gewoon niet gaan. Beveiligers laten jou daar ook niet binnen, weet je. Maar dat zijn alleen maar gedeeltes van het jaar. Voor de rest zijn ze wel relaxed over het. Gewoon, mensen willen jou soms niet hebben, gewoon de mensen die daar wonen. Ja. Maar ik zelf heb in een blok gewoond waar alleen maar buitenlanders waren en zo, dus het was echt lauw, man. In die periode ben je ook van school veranderd of zat je nog steeds op dezelfde school? Nee, man, ik zat eerst in Zuid. Ja. En toen ben ik hier in Oost komen wonen, man. Ja. En ging naar Roncalli Mavo. Ik zat in Zuid, deed ik HAVO, maar ik was een beetje terror op school. Moest ik naar TL. Ja. En toen ben ik daar gekomen, man. En ik daar naar school gaan. Hoe was die verandering voor jou? Ja, raar, man. Raar. Het is een hele... Zoals wat ik zeg, je moet de regels... Je weet toch, respecteer de game gewoon, maar het is een hele andere wereld, man. Straattaal alleen al is anders, het is alsof je in een andere stad bent. Maar ook de manier waarop mensen zichzelf dragen, weet je, gedragen. En later ben ik gaan snappen hoe, maar in het begin dacht ik van, wie zijn deze chappies? Wat doe je stoer? Er is geen reden voor jou om zo gangster te doen, doe gewoon rustig, je weet toch. Maar ja, in het begin dacht ik echt van, wie zijn deze poesies allemaal? Maar dat is geen respect, je weet toch. Ik was ook youngboy. En toen ben ik een beetje ouder, gewoon gaan kijken, je bent daar en dan op een gegeven moment ga je merken, er zijn wel echt flexe mensen, want iedereen is about it en weet je, iedereen is gewoon ready, maar er zijn ook gewoon hele flexe mensen, man, bro. Heel veel liefde, het is gewoon, ja, het is een andere wereld, maar hetzelfde leven, je went eraan en je past je aan en je gaat door, man. Je 12e jaar, welke school zat je? Ik zat eerst op Catamaran, OBS de Catamaran in Zuid en toen ging ik naar Nova College Montfort. Welke van die twee scholen begon je met schrijven van rap? Montfort, met 12e jaar? Ja, toen ik in de eerste zat. Met musical. Ik ging dramales doen. Want je moest een keuzevak hebben als je HAVO doet. Dus ik deed drama. En toen hadden ze gewoon musical. Ik weet niet of het een musical is. Nee, gewoon drama. Dus ik denk, ja, het is musical. Musical moet nee, het is niet musical. Nee, het was niet musical, man. Ik weet niet of ik het theater moet noemen. Gewoon playback show-achtig? Nee, gewoon een theatershow eigenlijk is het. Gewoon, je doet een voorstelling. En toen had ik raps geschreven voor boys. Die eerste jaar deed ik hoofdrol. Dus had ik gewoon raps geschreven voor die boys. En die tweede jaar ging ik ook rappen, man. Dus had ik ook om meer raps geschreven voor mensen. Weet je nog wat voor teksten het waren? Ja, man. Mijn allereerste was kijk dan, ik kom hier met die flow, dus luister goed, want het is voor de show, Ruel op de beat, zoals je ziet, ga maar zitten en je moet zorgen dat je geniet. Dat onmentorisch, man. Alleen die pissie weet ik nog. Maar was wel lang, ik zeg je eerlijk. Ik luisterde heel veel, mijn moeder en zo luisterde rap sinds ik youngboy ben, weet je, dus ik ben ermee opgegroeid. Mijn ma luisterde ook gewoon rap met mijn stiefvader. Wat voor muziek luisterde je moeder dan? Alles, man. Heel veel R&B. Heel veel R&B en zo. En als het rap was, en ik lieg niet, want iedereen zegt het, dit en dat, maar ik ben echt opgegroeid met Tupac en Biggie in huis, man. Gewoon dat stond echt op repeat. Want toen ik zelf 15 was of zo, 14, ging ik opnieuw luisteren, gewoon Tupac. En met de indruk van oké, laat me kijken wat iedereen zo hard vindt. Eindstand, ik hoor al die pokkers, ik denk, ik ken dit al lang. Je weet toch, ik ken dit gewoon bijna uit mijn hoofd.
Biggie zelfde verhaal, die album van hem Ready to Die. Ik kende bijna elke track, man. Dus ze hebben het echt veel gespeeld in huis, man. En mijn oom, mijn tio, hij brandde cd's. Ja. Dus deze man, en elke weekend wij moesten naar Den Haag, bro. Oh, ik kreeg stress, bro. Wij wonen in Roffa en wij moeten naar Den Haag naar mijn tante, bro. En daar zijn alleen maar vrouwen. Dus mijn tante en mijn nichtjes en ik ben enige guy. En mijn zusjes gaan mij terroriseren, want ze zijn alleen maar chickies toch, bro. Ik wou nooit gaan, bro. Maar mijn oom haalt ons op. En dan gaan we gewoon met die waggie en in die half uur of zo dat je rijdt, had altijd nieuwe cd's, bro. Dus Daddy Yankee en zo heb ik van hem gehoord. Maar R. Kelly ook, Ignition en zo, die pokus, bro. Standaard. Dus van Eminem ook, mijn stiefpa ook, man, luisterde Slim Shady LP heel veel. Dus ik ben echt met die oldschool rap opgegroeid door hun, man. CD-brand, man, daar heb je het over een lang tijd. Ja, bro, precies wat ik heb. Ook die groep 8 tijden, groep 7, groep 8, groep 6. Ik zat op voetbal, precies hier bij station Moerwijk dan. Kom ik in ochtend hier, pak ik trein naar Bali, ik ga naar voetbal, ik kom weer terug naar Aga en zo. Maar het was niks voor jou, voetballen? Jawel, was leuk, man. Mijn broer is overleden toen ik 15 was en toen, volgende wedstrijd kreeg ik mijn eerste gele kaart. Want ik werd de hele dag geduwd en die scheids deed niks. Heb ik die guy uitgehaald en toen kreeg ik geel. Geel, voor uithalen? Ja, we zijn kinderen toch, hoor. Ik geef die man eentje, ik krijg geel. En toen, ik had geen zin meer erin, maar ben ik gestopt. Hoe voelde je toen eigenlijk? Toen je broer kwam te overlijden? Ja, je leven is gelijk anders, man. Het is gelijk je wordt wakker. Laat me je zo zeggen. Je wordt wakker, bro. Het is echt een leven. Mensen gaan niet alleen dood in films. Wat voor band hadden jullie met elkaar? Ja, hadden jullie echt die broerband? Of, kijk, liefde. Ja, nee, niet eens hoor. Maar ze waren in Nederland en wij leerden hun kennen pas toen ik in groep 7 zat. Oké. Dus we waren echt net een paar jaar. Ik ging elke vakantie daar naartoe. Ik vond het echt leuk. Hij ging mij terror altijd, maar het was gewoon normaal. Echt een broer-broertje band, weet je. Maar voor mij ook, hij is. Van mijn vader, zeg maar, is hij het enige wat ik had, zeg maar. Ik bedoel, wel ook mijn zussen en zo, en mijn tantes en zo, maar dat was ik allemaal al gewend. Maar ik had opeens een brada en dat is een mannelijke voorbeeld, zeg maar, snap je? Dus hij was echt mijn grote voorbeeld, hij was ook echt groot. Dus ik dacht, niemand kan mij aanraken ook. Ik was nooit iemand die ruzie zocht. Ik heb ook, behalve die fitties die ik zelf ging vechten op school en zo, maar voor de rest, ik ben nooit iemand geweest die ruzie zocht. Mijn vrienden hebben altijd ruzie en zo. Dus op een gegeven moment toen dat gebeurde was ik ook gewoon opeens mijn eigen mannetje. En ik was echt een dwerg toen ik 15 was. Ik was echt een dwerg, bro. Ik heb om mijn zussen opeens. Toen begon ik met opdrukken en zo. Ben ik een beetje groter geworden. Het is echt is een hele switch, maar heel je leven verandert, man. Het is gelijk volwassen worden, man worden nu. Het is mentaal, man. En hoe ging je daarmee om erop terug te komen? Je leert hem best wel laat kennen. Ja, man. En dan raak je hem kwijt. Kijk, wat ik mij kan herinneren nu, ik schaam mij daar zelfs een beetje voor, is wat ik je zeg ook toch. Ik ging naar Oost en naar andere scoren, dus je komt als je een boy van Zuid bent en ik kwam daar aan in de derde, dus je bent heel anders dan andere mensen. Ik was niet echt een buitenbeentje, want ik had echt lauwe ik heb gewoon goede matties, nog steeds zijn mijn matties. Ja. Maar ik was wel een beetje raar als je het zo bekijkt, je weet toch. En toen ik daar net zat, was mijn brada overleden, dus ik kan me nog herinneren dat als iemand mij een verhaal vertelde, in mijn hoofd, ik herinnerde me dat ik het ook met mijn broer had gedaan. Dus als je tegen mij zegt, je bent gaan surfen, en dus ik luister naar jouw verhaal en dan in mijn hoofd opeens, ik heb ook verhaal dat ik met mijn broer ging surfen. Snap je? En gewoon, ik kan mij bijna alle mensen zeggen mij zulke dingen, bro. En ik herinner mij dat ik met hem, dat ik dat ook met hem heb gedaan. En op een gegeven moment later, ik werd ouder. En soms kom je op dingen, weet je toch? En dan zie je bijvoorbeeld mensen surfen en dan denk je, hoe bedoel je ze? Ik heb nog nooit gesurfd, hoe heb je dit? Ja, weet je toch? Het is echt gek, man. Dus op een gegeven moment, ik ging daar en ik weet niet hoeveel, want ik weet heel veel dingen nog van bepaalde perioden, maar van bepaalde periodes weet ik ook helemaal niks, weet je. Ik weet ook nog, was echt, volgens mij mijn tweede schooldag nadat ik na zijn begrafenis naar school ging, was echt begin van het nieuwe jaar. Niet schooljaar, maar gewoon was net nieuwjaar geweest ook, want hij is met kerst overleden. Dus toen zat ik daar en toen was er een mannetje, een TBS guy. Dus hij moest uitleg geven in de klas en zo. En toen zat ik daar ook en ik keek naar die guy. Maar ik was gewoon boos op de wereld. Ik denk van, wat praat deze guy? Je weet toch, je zoekt zelf. Je zoekt zelf. Want mijn brada is ook doodgegaan omdat hij op straat was met boys en hij wou niet snitchen.
En toen hebben ze hem langer vastgehouden. En toen is hij ziek geworden. En toen hebben ze hem gewoon zo laten doodgaan in Jari, man. Daar moest ik mee leven. Je weet toch, accepteren dat hij is doodgaan en ze hebben scheid, broer. Overheid. Het komt niet eens normaal in krant. Je ziet in krant, je kijkt op internet, je bent kind toch? Dus je gaat kijken, willen weten wat mensen erover zeggen. Je ziet mensen reageren met ja, zeker een straatrat, verdiende loon. Zulke tories lees je. Dus ik zeg je eerlijk, was een gekke periode, man. Het is echt een gekke. Ik sprak ook niet met mensen erover of zo, man. Mijn tante wel, dus zus van mijn vader. Met haar heb ik wel, op een gegeven moment, later ben ik veel meer met haar gaan praten en zo, want ik was agressief en ze zegt tegen mij, je moet normaal doen. Je weet toch, want ik was dingen aan het afreageren en zo. Ze zegt tegen mij, je moet normaal doen. Maar ik wou een tijdje niks horen, man. Ik had mijn pa ook volgens mij 2e keer gesproken in mijn leven toen aan de telefoon. Hij zei ook tegen mij van, broer, jij bent de man nu. Weet je toch, jouw zussen zijn daar, let op mijn dochters voor mij en zo. En als dat een van de eerste tories is die jouw pa tegen jou zegt, jouw leven, dan print je dat in je hoofd, snap je? Maar het heeft mij man gemaakt, bro. Ik zeg jou eerlijk, broer. Ik ben nu ook door al die dingen meemaken voor mij. Ik heb echt een zware prijs betaald, maar ik heb wel veel geleerd, snap je? Ik heb veel geleerd en ik kijk op een bepaalde manier naar life. En ik was agressief, bro. Die tijd ik was aan het inbreken. Ik was echt een straatrat. Echt een etter, bro. Dingen die boys met 19, 20. Wij waren met die squad gewoon. We deden die shit met 15, 14 jaar. Waren we echt chaos aan het zetten. En toen hij was overleden, ik voelde mij schuldig. Ik dacht, het is mijn schuld, je weet toch. Want ik ben geloven. Ik dacht, God straf mij zo. Maar ik ga dat niet hardop zeggen tegen mijn ma en zo. Ik ga niet tegen mijn ma zeggen, ik stil. Ik ben nooit gepakt, bro. Weet je toch? Je ziet ons heel dag op Scooby's rijden. Dus ik ga mezelf niet snitchen, man. Is het wel erachter gekomen? Wat? Je moeder? Terror? Anders komt het nu zo achter. Ja, dat kan gewoon, man. Dus, bro, we zijn eerlijk gewoon. Weet je, gewoon zijn volwassen mensen. Nee, maar ik denk dat ze... Kijk, mijn ma is 100 met mij. Weet. Ze zeggen altijd tegen mij, ook als ik ergens naartoe wou gaan, ze houdt mij niet tegen. Vandaar dat ik zeg van... ze is niet streng. Ik ben met heel veel love opgevoed, met vertrouwen. En ik was sinds klein, ik wil stoer doen, ik wil man zijn. Oké, je wil man zijn? Nou, laat maar zien. Je wil buiten blijven? Oké, is goed. Zorg maar dat je thuis komt. Op een gegeven moment hadden we regels. Als de lichten aangaan, je moet binnen 10 minuten thuis zijn. Dus soms in de winter, ik ben in Barendrecht en het is 5:30, bro. Ik zie licht, ik denk, shit, broer, sprintje, bro. Anders, als ik na die 10 minuten kom, ik krijg koffies, hè, bro. Is gelijk klappen, bro. Want je wil stoer doen, toch? Maar ja, in zomer, als het een dag tot 11 uur licht blijft, want dat gebeurt ook wel eens, bro. En ik zit pas in groep 6 en zo. Ja, dan ik wil niks horen als ik laat thuis ben, want de lichten zijn niet aan, weet je. Zo was ik. Dus door dat ben ik met veel verantwoordelijkheid en mijn ma heeft me altijd vertrouwd, man. Iedereen dacht ook dat ik rookte, mijn tante en zo. Ja, hij rookt. Ze schelden haar bijna uit, bro. Ze beschouwen haar sukkel. Je moet kijken wat je kind doet en dat. Mijn ma zegt, als mijn kind tegen mij zegt hij rookt niet, dan hij rookt niet. Klaar. En toen dacht ik, ja vriend, wat denken jullie? Want ik heb nog nooit gerookt in mijn leven, je weet toch? Dus ik dacht, vriend, wat denken jullie, Mattie? Mijn moeder gelooft mij, je weet toch? Dus daar ben ik blij mee, man. Ik denk dat dat mij ook heeft gered met heel veel tories. Dat ik wist van, nooit ik doe domme shit, maar ik was wel echt op scherp. Want als ik gecatcht word, is niet die popo waar ik bang voor ben. Ik ben bang voor mijn ma, bro. Want zij heeft tegen mij gezegd, niet doen, ik doe toch. Als ik gepakt word, is het klaar. Dus na die tory ben ik ben gestopt met al die dingen, man. Bij zijn begrafenis dacht ik ook van, ik kijk... En dat is mijn eerste keer dat ik een begrafenis had in mijn leven, je weet toch. Dus ik kijk dus eigenlijk was het ook tegelijk een wake-up call voor jou? Ja, bro, is wakker worden, man. Maar daarvoor was je gestopt met rappen? Nee, man, daarna begon ik het. Kijk, toen ik 12 was en zo, had ik voor die musical geschreven. Ik wist gewoon dat ik het kon. Maar toen deed ik het. Ik heb er niks mee gedaan. Toen hij was overleden, begon ik teksten te schrijven. Toen begon je het dus je was nooit gestopt eigenlijk met rap of teksten? Ja, kijk, met teksten, nee, toen ik 12 was, ik ging pas weer teksten nadat hij is over. Dus na mijn 15e begon ik echt teksten te schrijven. Daarvoor had ik het gewoon een keer gedaan voor die musical. En toen had ik het gedaan voor die musical. Maar toen dat was gebeurd, begon ik pokoes te schrijven. Maar dat was echt als ik boven zat. Voor de rest, ik was nog steeds elke dag buiten. En op een gegeven moment, toen Boy zei, kom, ga naar de studio. Toen begonnen we te gaan. Ik en mijn neefje ook, met mijn neefje Joander, wij gingen ook altijd in 24 uur, gingen we 24 uur wakker blijven. Gingen we kijken hoeveel pokkers we konden maken. We maakten 12 pokkers en zo, weet je. Dus ik ben altijd wel ermee bezig geweest. Maar serieus gaan rappen, ging ik echt pas doen toen ik 18 was of zo. Oké. Nu ben je wat wijzer. Zou je nu nog steeds voor hetzelfde leven kiezen? Toen je kleiner was? Echt ja, kijk, het is niet dat ik super crimineel was of zo. Het was gewoon
ik was gewoon kattenkwaad. Een niveautje hoger dan kattenkwaad, maar dan constant. Gewoon super hoog niveau. Ik was ook veel aan het gamen bijvoorbeeld. Dus het is niet dat ik een super slecht leven leidde, want het duurde ook niet heel lang of zo. Het is gewoon de wijk waar je opgroeit, weet je. Als je in zo'n interview vertelt op deze manier, dan klinkt het allemaal super heftig. Maar, want als ik het niet zo... Ik weet nu ook wat ik niet moet doen, zeg maar. Ik weet wat het is. Ik weet de spanning die het je geeft. Want veel mensen doen dingen ook voor die spanning en voor die kick, van die gevaar en zo. Dus, maar ik weet de prijs die je betaalt ervoor als het fout gaat. Ik weet de prijs die je betaalt als het goed gaat. Want als je money hebt, gaan je eigen mensen ook... Die money hebben sowieso goed, hè. Maar als je op die manieren geld verdient, dan gaan jouw eigen mensen ook vaak op jou switchen en zo. Je weet toch, er gebeuren rare stories, bro. Dus het heeft allemaal een bepaalde prijs en ik vind het niet waard, man. Ik vind het echt niet waard, bro. Je kan beter gewoon werken. En ik heb ook gewoon grote boys gehad die met mij spraken, bro. Hun beschouwen mij. En zeggen, je bent sukkels, je bent slim, waar ben je mee bezig? Je weet toch, mijn niffels klappen mij bijna en zo. Ik moet ook niet... Ja, nu is het misschien een ander verhaal, maar nu is het ook niet nodig, je weet toch. Maar die tijd, ik moest echt niet met een van die tories bij mijn niffel. Ja, kan je dit voor mij fixen? Broer, je krijgt klappen. Die grote boys in de hoed op een gegeven moment ook van... die klappen mij bijna van, broer, doe normaal, kill. Waar ben je mee bezig? Je bent slim. Je weet toch? Dus daarom, man. Rustig aan gedaan. En denk aan vooruitgang, man, bro. Het is ook niet dat ik ben gaan werken of zo op mijn 15e. Want ik heb mijn moeder nooit zien werken of zo, weet je. Ja. Ik heb geen vader gehad. Ik heb geen discipline gekregen op die manier. Ik heb gewoon heel veel liefde gekregen en respect geleerd. Maar ik ben niet opgevoed met discipline. Dat moest ik mijzelf leren, weet je. Ik moest mijzelf man maken op die vlak. Weten hoe het is om op te staan. Jij weet, je krijgt schare salaris. Mensen, je baas die jou als shit behandelt. Zulke tories, broer. Ik ben iemand, ik pik niet, je weet toch. Dus ik heb heel vaak, ik begin met werken en ik denk, wat denken deze mensen dan ik heb liever geen money. Snap je wat ik bedoel? Zo, en daarin moest ik heel veel leren, man. Ben je nu vader? Nee, of man. niet? Nee, man. Niet dat je weet. Nee, sowieso niet. Sowieso niet. Gewoon 0% kans, laat jou coachen. Sowieso niet. Is ook geen tijd voor mij nog, man. Oké. Zie je jezelf wel als vader, als een vader? Nee, niet. Ja, dat sowieso. Bro, als het aan mij ligt, had ik nu al 8 kinderen of zo. Ik hou echt van kinderen. Maar sowieso, ik vertrouw vrouwen niet, met alle respect. Ja. Ik heb gewoon veel gezien in mijn lijf, bro. Er zijn ook heel veel goede vrouwen, dus het is oneerlijk om dat te zeggen, maar ik zeg gewoon mijn eerlijke mening, weet je toch? Dat sowieso, en de verantwoordelijkheid, man. Ik denk ook, als je een kind hebt, dan is er geen weg terug. Je zit voor de rest van je leven aan iemand vast. En ik ben heel goed voor mijn mensen, snap je? En voor de moeder van mijn kind wil ik ook heel goed zijn. Heel goed zijn. Maar als ik niet met je ben, als ik niet met je fok, dan fok ik ook echt niet met je. Snap je? Ja. Dus het lijkt mij heel lastig. Het lijkt mij echt, mijzelf kennende ook, ik denk niet dat ik zou kunnen met het feit van, ik heb een kind met iemand en soms werkt het niet, je weet hoe hard je ook je best doet. En ik kan me niet voorstellen dat het vanuit mijn kant, dat ik ooit zou zeggen van, weet je wat, we doen het niet. Tenzij er bepaalde dingen gebeuren, weet je. En als zulke dingen gebeuren, dan wil ik niet de rest van mijn leven met jou moeten omgaan, man. Echt niet, man. Mijn kind moeten halen bij jou osso. En je weet toch, je hebt een nieuwe guy of zo. Het is niet mijn stijl, man. Ik ben opgegroeid zonder vader. Ik wil mijn kind niet gunnen ook om in een huis te zitten en zijn vader woont ergens anders. Ja. Snap je? En ik ben denk ik ook iemand die kleine zou bij mij wonen. Snap je? Want ik kan prima. Ik heb voor mijn broertje gezorgd. Ik ben er altijd voor mijn zusjes geweest. Ik weet dat ik een goede brada ben, weet je. Ik hoop tenminste dat ze mij zo zien. Dus ik wil mijn kind opvoeden van dag 1 tot aan de laatste dag dat ik ademhaal, broer. Ik wil dat aan mijn kind kunnen geven, man. En dat kan alleen als die kleine ook een goede moeder heeft. Vandaar dat ik nog geen kind heb, man. Ik ben echt voorzichtig ermee, bro. Ik blijf liever een jaar droog staan dan dat ik zomaar iets doe. Ik ben serieus 100, ik meen het echt, man. We gaan een beetje ontspannen, man. We gaan over muziek praten. Man. Ja, lekker, man. Lekker. Zondes van een kind. Yes. Vertel. Hoe kom je aan die naam ten eerste? Waarom die naam? Ja, eigenlijk is het wel echt mooi opgebouwd, want alles wat we net hebben verteld is zonde van een kind. Als je dat samenvat, is mijn zondes van een kind, je weet toch. Ik heb chaos gezet. Ik ben overal mee weggekomen. En voor het geval dat er een agent een keer kijkt, ik lieg. Ik doe alleen maar stoer voor de camera. Maar je weet toch, ik doe alleen stoer voor de camera. En ik heb gewoon geluk gehad. En bepaalde mensen hebben wel de prijs betaald
voor de acties die ze hebben ondernomen, weet je. En ik heb ook geleden via hun, want als jouw homie vast zit, broer, dat doet gewoon pijn, weet je. Het is niet lauw om die man, je geeft om hem, man heeft net kind en zo, is niet lauw, je weet toch. Dus dat en bijvoorbeeld het blamen van mijn vader. Toen ik een youngboy was, broer, ik dacht, wat is met deze guy? Ben je gek, broer? Snap je? Wij zijn scary hier zo in huis. En weet toch, ik weet wat voor money hij had en zo. En dan denk je van Vaka, weet toch, wij zitten hier skeer. En omdat jij zulke tories hebt, weet toch, zitten wij. En ik dacht, maar het kan niet werken, want zij moet voor kinderen zorgen. Snap je? Want weet hoe wij anti zijn. Huis is altijd schoon. Gewoon, en clean, hè, broer. Osso glimt en zo. Dus gewoon, weet toch, daardoor, ik blamede alles op hem. En naarmate ik ouder ben ik beter gaan begrijpen. En op een gegeven moment toen ik ouder werd, toen ging ik ook begrijpen wat mijn ma anders had kunnen doen. En dacht ik ook van, yo Vaka, wij zijn voor niks hebben wij deze life zo geleefd. Weet toch, je had dit en dat kunnen doen, dan hadden we dat en dat en dat kunnen hebben. Snap je wat ik bedoel? Dus toen ik dat had, maar op een gegeven moment toen dacht ik, ja, ik ben bijvoorbeeld boos op keuzes die hun hebben genomen toen ze jonger waren dan dat ik ben. Ze waren jonger dan dat ik nu ben, dus ik ben boos op hen voor zondes die ze maken als een kind, je weet toch. En toen ik dat besefte, ik dacht, klaar, zo ga ik mijn album noemen, Zondes van een kind. Toen heb ik ook die titelsong geschreven, was in december 2018, die titelsong geschreven. En toen ben ik, ja, uiteindelijk deze zomer ben ik mee gaan, maar ik heb het wel gevisualiseerd, heel die album. Dus eigenlijk heb je alles geschreven, opgenomen, eigenlijk totale plaatje binnen 6 maanden gedaan? Ja, nee eens man, ik heb die titelsong heb ik in december geschreven. Ja. Laten gaan, dat is track nummer 8, die heb ik ergens in februari geschreven. Wat nog meer wat daar staat, man, kijk. Die twee, man. Die twee heb ik van tevoren geschreven. En de rest heb ik allemaal geschreven. Ik heb in juli en augustus heb ik vrijgenomen van mijn werk om mijn album en mijn theatershow te maken. En ik ben begonnen met mijn album te maken die eerste week, maar toen moest ik eerst nog een audioboek afmaken. Dus de helft van juli wou ik net beginnen. Toen is mijn oma overleden, ben ik naar Bonaire gegaan. Toen ik terug ben gekomen, heb ik 1 week een schrijverskamp gepland. Dus in die 5 dagen heb ik alles eruit gepompt, man. Ik had wel dus die week voordat ik wegging, had ik Proost op Succes geschreven. Die eerste 2, nee, heb ik Proost en Succes afgemaakt. No Pain No Gain. Prijs Interlude. Prijs. Die had ik daarvoor. Dus, en die schrijverskamp, daarna had ik die andere 6 gemaakt gelijk, man. Dus uiteindelijk, het is eigenlijk geschreven, qua schrijven en opnemen heb ik het in 2 werkweken gedaan, man. Dus dat is wel lauw, ik ben daar wel trots op, man. Wat voor boodschap wil je mensen meegeven met het album? Ja, ik wil gewoon dat mensen voelen, man. Je moet voelen. Snap je? Je moet je goed voelen. Je moet je emotie kunnen voelen. Snap je? Op alle manieren wel goed voelen. Maar ik wil ook dat mensen zich een beetje begrepen voelen. Dus dat, man. Ik wil gewoon dat mensen voelen. Met elke track wil ik je laten voelen. Dus dat, man. Je inspiratiebron, is dat alleen maar verhalen uit jouw gebeurtenissen eruit gehaald? Ja, wel alles. Ja, alles wat ik heb gezien in het leven, man. Wat ik begrijp ook, dingen die ik denk te begrijpen. Want je weet nooit alles, maar dingen die ik denk te begrijpen, dat sla ik ook op, weet je, maak ik een verhaal ervan. Ja, de meeste tracks gaan wel echt over mij. Want je had het net al over je oom, Tio. Is dat dan hetzelfde Tio waar je het over hebt op je album? Van Tio is papa niet? Die had hij niet, hij hield zoveel van Tio, maar Tio is papa niet, hij hield zoveel van... Dat big Tio, man. Tio Francis, Amos, Tio Peng, ja, man. Hij is de big man. Mijn moeder zei altijd, ja, hij is net je vader en dit. Maar broer, een oom is hij is een super goede oom. Hij is de beste oom die je kan hebben, maar een oom komt niet in de buurt van een vader, je weet toch? Dus dat, man. Dat is, die lijn is ook iets waar ik heel gewoon in die track, ja, die titelsong is eigenlijk het belangrijkste pokken van mijn album. Ik had alleen die nummer kunnen uitbrengen en zeggen, dit is mijn album. Want daarin zeg ik, als je zin voor zin, ik vertel heel veel verhalen in die track, man. Dus shout-out naar Tio, man. Maar je bent je album ook uit gaan brengen, of althans gaan promoten bij het theater? Yes. Ja, man. Hoe zag dat eruit? Ja, ik vond het echt heel dope, man.
was echt veel druk op mij, want ik wist niet precies wat ik moest verwachten. Maar het ging super goed, man. De lichtshow was dope. We hadden een decor. Ik heb samen met een productiehuis gedaan. En ja, ze wisten gewoon precies wat ze aan het doen waren, weet je. Heb je dat zelf bedacht om het zo uit te brengen? Ja, dat wel. Om die album uit te brengen met theatershow, Ja. bedoel je? Ja, man, sowieso. Ik ging naar een theatervoorstelling, ik zag dat, ik dacht, dit is dope, kill. Want in je album kan je praten, maar je bent beperkt omdat je op een beat moet en dit en dat. Ja. Snap je? Als je theatershow kan je shit ook uitbeelden en mensen dieper laten zien wat je bedoelt als je Juist, iets zegt, ja. snap je? Dus in die theatershow heb ik een paar momenten van mijn leven gepakt. Daar een samenvatting van gemaakt. En zodat ik bepaalde tracks kon uitleggen. Snap je? Dus dat vooral. Dus is lekker, man, zeg je eerlijk. Het was echt dope om te doen. Zo'n soort vrijheid, bro. Je voelt vrijheid. Je bent in die theatershow. Ik was 100% mijzelf. 100%. Gewoon puur aan het vertellen wat ik altijd doe. Maar dan nu zo letten op hoe je beweegt en hoe je het overbrengt. Maar voor de rest, ik was gewoon mijn verhaal aan het vertellen, bro. Het was wel een moeilijk proces. Maar het was niet echt super moeilijk voor mij om mijzelf op die manier open te stellen. Wel in het proces, maar Ja. op de dag niet. Op de dag niet. Er was wel een moment waarin ik in repeteren meer los ging. De track zelf, Zondags van een kind. Juist, ja. Toen ik ging repeteren, toen heb ik het echt losgelaten. En ik merkte wel in die die track is wel nog een beetje... soms zeg ik heb hem nu 3 keer opgetreden, die pokoe. En bepaalde zinnen, als je ze zegt, je staat wel voor vreemde mensen soms, Ja. je weet toch. Dus als ik zeg van ik was vaderloos, bro, is moeilijk om te zeggen. Als ik zeg, ik moest lezen via MSN, je brada die is dood, bro, dat is ook moeilijk om te zeggen. Tio is papa niet, is moeilijk om te zeggen, snap je wat ik bedoel? Dus is wel ik was down, dus ik zoop. Ja. Weet je toch, het is moeilijk om te zeggen, maar het is het wel waard. Het is het wel waard, man. Waar wil je later je focus op zetten, man? Want in Zondags van het kind, het album, hoor je Antilliaans Ja, man. en Nederlands. Ja, man. Papiament. Zie je sowieso. Kijk, ik ben trots op wie ik ben, je weet toch? En ik ben dat steeds meer aan het laten zien. Ik wil gewoon laten zien. Kijk, sowieso wil ik voor ons allemaal. Wij zijn. Broer, ik denk gewoon serieus en ik mag opscheppen over mijn eigen volk, bro. Ik denk dat wij Antillianen de meest getalenteerde mensen op aarde zijn, bro. Laat me jou coachen, bro. Ik ga jou eerlijk zeggen, bro. Tuurlijk, broer. Kijk hoe klein wij zijn, bro. Kijk hoeveel dingen wij leveren. Snap je? Kijk hoeveel mensen wij leveren naar alle sporten en zo. Snap je, broer? Want het valt niet op, maar baseball, broer, we maken kapot, hè, neef. We maken helemaal kapot. Weet je hoeveel antis er zijn die kapot maken op voetbal? Is ook sowieso, het niveau van voetbal is sowieso ook door Nederland, weet je. Nederland moet ook zijn credits krijgen. Maar, bro, we kunnen alles, bro. Wij komen ook gewoon straight uit slavernij, hè, bro. Je weet hoe je geest en zo. We zijn wel verpest door bepaalde dingen die in gang zijn gezet om mensen laag te houden. Je weet toch, dat mensen niet vooruit kunnen gaan. Maar we zijn sterke mensen, broer. Als wij die haat... Iedereen heeft haat en woede in zijn lichaam, bro. Als we en dat gaat niet lang duren voordat het lukt ook. Want nu Cura is soms net als Chicago, neef. Dus als we gaan leren hoe we die haat moeten omdraaien in motivatie, is klaar. Is klaar, bro. Is echt klaar. Is klaar met alles en iedereen, bro. Serieus. En mensen kunnen denken dat je me wat kan zeggen omdat ik zeg dat ik denk dat we de meest getalenteerde mensen op aarde zijn, bro. Maar je moet naar onze geschiedenis kijken, bro. Kijk van waar wij komen. Snap je? Kijk wat we hebben overleefd. En iedereen kan oordeel hebben dat we elkaar lopen te shooten en al die shit, broer. Maar wacht maar. Je weet toch? Wacht maar, broer. Het gaat niet altijd zo blijven, broer. We gaan vooruit, broer. Wij zijn mensen met potentie, broer. Weet je hoe slim wij zijn, broer? Ik denk niet dat wij als volk ooit een eerlijke kans hebben gehad tot nu toe nog. Snap je? Maar onze tijd gaat komen, bro. Wanneer je stopt met boos zijn op andere mensen en gaat kijken naar jezelf, dan ga je groeien. En wanneer je begint te groeien, ga je niet meer stoppen, bro. Ik was ook boos op de wereld. Broer, mijn brada is doodgaan. Ik was 15, ik was youngboy, broer. Mijn eerste begrafenis was mijn brada. Ik zie heel mijn familie huilen en zo, je weet toch? En dan nu, ik ben aan het groeien en nu vind ik leuk dat ik anderen kan helpen, broer. Ik maak pokoes, bro. Ik heb nu 12 doezoe streams. 6 barkie luisteraars.
En het is eigenlijk toen, vorige week vrijdag zijn er nieuwe albums gekomen. Dus dan dalen jouw streams gelijk. Ja. Maar als ik zie hoeveel love ik heb gekregen die eerste week. Dat betekent mensen kijken naar jou. Mensen, ze noemen het route voor je. Mensen wachten totdat jij wint. Ze gunnen jou, bro. Weet je, dat is lauw, bro. Dat is love, Mattie. Dat betekent mensen, als je hard werkt, bro, ga je krijgen wat je verdient, bro. Ja. En ook al ga jij dood bij wijze en red je het niet, jouw mensen gaan krijgen wat ze verdienen. Jouw kind gaat krijgen wat jij verdient, bro. Nee, maar je bent een upcoming artiest. Yes. Zo kan ik het noemen nu, denk ik. Maar je hebt op best wel veel plekken al gestaan voor een upcoming artiest. Ja, zeker, man. We kunnen praten over Woeha, een Get Loose festival. Ja, man. Crazy Sexy Cool. Dat zijn plekken waar grote artiesten nu zelf om vechten om daar te staan. Wat doet dat met jou? En hoe heb je dat bereikt? Bro, ten eerste, shout-out naar Yellow, je weet toch, ik ben tweemans, want nu heb ik een solo album uitgebracht. Ja. Maar wij zijn gewoon wat is. Iedereen die kijkt, volgt ons ook gewoon op Spotify, wat is. Naast mij Spotify moet je ook volgen. Maar het sowieso hoe het komt is de kwaliteit van onze live shows. Ja. We produceren ook alles zelf. Ik doe ons management zelf, hij maakt alle beats en zo, dus we doen alles zelf. Dus alle informatie, die contact gaat direct naar ons. Snap je? Hij doet zijn taak, ik doe mijn taak. Dus na een show ga ik ook gewoon praten met mensen, kijken wat ze ervan vonden. Ja. En daarmee zijn we gaan groeien. En je moet gewoon brutaal zijn, man, bro. Ik heb gewoon gevraagd van, yo, we gaan samenwerken, dit en dat. En bijvoorbeeld met Woeha. Die stage was van een show die we in Tilburg hadden gedaan een keer. Die show we hebben helemaal kapot gemaakt, bro. We hebben kapot gemaakt die dag. We hebben iedereen, die grote artiesten die moesten optreden die dag hadden niks op ons, bro. Niemand kende onze tracks en zo. Toen waren we ook helemaal niet zo goed als dat we nu zijn. Maar we hebben dat en ik heb die man ook gewoon beloofd, broer. Hij heeft mij gewoon gevraagd. Die man heeft mij op Woeha gezet en ik heb hem beloofd, we gaan kapot maken. We hebben kapot gemaakt, bro. En met die ervaring ga je naar andere shows, je zelfvertrouwen groeit. Dus op een gegeven moment is het net een sneeuwbal, die toren blijft groeien en groeien. Bij Get Loose Festival is een goede mattie van me geworden nu. YMP, hij heeft die festival georganiseerd. Bro, en het is van Rotterdam zelf. We zetten al jaren chaos in Rotterdam. Overal waar wij komen, we maken helemaal kapot, bro. We presteren, weet je. Dus presteren. Je moet niet vragen om dingen die je niet hebt verdiend. Sommige mensen willen ergens staan, bro. Wat doe jij, bro? Jij doet niks, bro. Weet je hoeveel gratis shows we hebben gedaan? We hebben nu in de afgelopen 4 jaar misschien 100 shows gedaan. Broer, sowieso minimaal 40 van die shows was gratis. Als het niet 60 is. Dus we hebben een prijsbed. Wij grinden, bro. Ik slaap niet, bro. Ik ben in 2 jaar 6 jaar ouder geworden. Je weet toch? Ik ben moe, neef. Maar de prijs die je betaalt voor je moet hard werken. Ga geen dingen vragen die je niet verdient. Je moet ook niet, je moet het eisen op een bepaalde manier. Maar eisen met je uitstraling en je prestaties. Niet met woorden, broer. Snap je? Je moet verdienen. Dus we hebben hard gewerkt, broer. Shout-out naar Yellow, bro. We zijn van ver gekomen, weet je. We zijn independent, hebben onze eigen label. Ik werk nu ook met productie samen. Ik hoor ook bij hun, weet je, Flow en Hardhead. Dus bro, we werken ons kapot, neef. Snap je? Maar daarom, ik ben trots, weet je. Die dingen die ik heb bereikt, ik ben trots. Ik ben echt trots, want het is allemaal zelf gedaan. Hard werken, bro. En dan voelt het ook gewoon beter. Snap je? Die streams die ik heb nu 12 doezel op mijn album. In 2 weken nu, die eerste week had ik 10.000 gepakt. Iedereen ging supporten ook. Maar die 12.000 is zonder een playlist. Bro, als ik nu even 2 uur bovenaan in een playlist sta, dan heb ik bijna een ton streams erbij, bro. Dan heb ik 2 barkie verdiend, snap je? Maar die dingen zijn dicht. Maar dat is love, want iedereen heeft gewerkt om te komen waar ze komen. En mijn dag gaat komen. Ik moet gewoon doorwerken. Je moet naar jezelf kijken. Kijk naar jezelf. Wees trots op wat je doet, bro. En pompen, nee. Niet stoppen. Gewoon doorgaan. Doorgaan. Net als jullie. Jullie zijn begonnen. Jullie doen iets voor ons volk, bro. Jullie doen iets voor ons. Doorgaan, bro. Mensen gaan het zien. Mensen gaan jou gunnen om te winnen, want je verdient het. Snap je? Iedereen krijgt wat hij verdient op een dag, bro. Echt waar. Over 5 jaar. Hoe heb je gesproken, man? Ja, 100, man. Even 1 minuut stilte, man. Over 5 jaar, waar zie je jezelf? Waar zie je jezelf als Ruel Amers? En waar zie je jezelf als Ruel artiest? Ik hoop dat de mens Ruel het tempo van de artiest kan volhouden. Ik ben ook ons manager. Ik ben onze eigen manager. Als artiest, ik hoor sowieso bij de top dan, man. Je hebt kans dat ik al ben gestopt over 5 jaar. Ik wil een bepaalde hoogtepunt bereiken. Ja. Ik ga dan niet gelijk stoppen. Als ik uitgeleerd ben, als ik denk dat ik niet beter kan worden, dan stop ik. Maar ik merk dat ik beter en beter word in alles wat ik doe. Maar over 5 jaar heb ik sowieso mijn eigen bedrijf, man. Ik heb money die van alle kanten binnenkomt, dat sowieso. Ja. Ik ga niet zeggen dat ik dan al rijk ben of zo. Ja. Rijk is ook een groot woord, maar
Ik ben stabiel, dan ben ik super stabiel, dan ben ik baksteen stabiel, snap je? Dan kan je niks, cement, je gaat mij niet breken, je kan mij niet van je plek afhalen. Ja. Zo stabiel ben ik dan, als artiest sowieso. Mag ik dan wat bij je vastpakken? Als het zo ver is. Ja, 100 bro. We moeten elkaar helpen toch, nee? We moeten elkaar helpen bro. Zo zie ik mezelf ook wel eens, man. Ik zie mijzelf wel echt als iemand die mensen vooruit gaat blijven helpen, man. Wat is jouw harde tegenslag? Echt gaat toen je broer overleden is? Of is er nog iets in je leven geweest die je denkt van samen? Ja, ik heb er veel gehad, man bro. Het is net, je moet het zien net als een golf gewoon. Het is gewoon een golf. Hoogtepunten, dieptepunten, hoogtepunten, dieptepunten. Het is constant, man. Ik heb laatst ook bijvoorbeeld mijn release, mijn album ging ook een super grote hoogtepunt. En dat is ook komen kijken met een hele erge dieptepunt, je weet toch? Voordat het was gebeurd is mijn oma overleden, mijn opa in dezelfde week. Ik ben daar op begrafenis van mijn oma en ik hoor mijn opa super ziek. Ik mis mijn vlucht nog om naar Cura te gaan. Ik boek eentje voor volgende ochtend, ik sta op vliegveld, ik hoor mijn opa is ook overleden, je weet toch? Dus dat in het proces is dat ook die dieptepunt voordat ik die hoogtepunt heb en nu ben ik weer, weet je toch? Ben je 12 barkie voor een... Ja bro, kom op man. Snap je, is niet lauw man bro. Is gewoon van mijn budget gelijk eraf gegaan, weet je. Maar is de prijs die we betalen bro. Je moet, maar het is ook gewoon live, je weet toch. Als iemand overlijdt, broer, ik heb tot nu toe nooit gemerkt. Altijd, ik vond het irritant als iets gebeurt en iedereen komt gecondoleerd zeggen. Ik denk, ja, cool jongen. Maar je moet ook respecteren dat mensen hun love van jou willen showen. Maar vroeger, ik vond het niet, weet je toch, boeiend of zo. Maar dit keer bro, het is gebeurd en ik ben bezig en ik wil eigenlijk niet eens kijken. Die eerste 2 dagen, ik had het niet eens gepost. Dat is van mijn oma. Op een gegeven moment iedereen, ik dacht, weet je wat, laat me gewoon, want mensen zijn in de war toch. Want ze zien mij niks posten. Ik dacht, laat me gewoon even iets duidelijk maken. Maar bro, de love die ik kreeg, dit keer deed het me wel iets anders, weet je. Dus met zoiets, kom wel kijken, je gaat gelijk zien hoeveel mensen om jou geven. Mensen willen jou goed zien, weet je. Dus voor iedereen ook, het is... Mensen hebben meer love voor je dan dat je denkt, bro. Ook al heb je niemand. Stel je voor, je bent iemand, je hebt niemand, iedereen van jouw familie is overleden of iets, bro. Of je hebt niemand. Bro, er zijn gewoon mensen op straat die het heel erg waarderen als jij met iets zit en je zegt het tegen hun, bro. Snap je wat ik bedoel? Dus het zijn echt wereld, het is maar hoe je naar de wereld kijkt, man. De wereld is echt fucked up, maar het is ook echt een hele mooie plek. Maar je moet weten hoe je kijkt en hoe jij wil kijken. Weet, hoe wil jij de wereld zien? Want je kan kijken, je kan opletten op de boze mensen die lopen. Iemand die raar doet dat je denkt, kijk deze wereld. Maar er lopen per dag duizenden mensen langs jou, bro. En die mensen zijn misschien wel allemaal komen net van werk. Ze zijn gewoon allemaal harde werkers. Dus je noemt de wereld slecht omdat één chappie daar zoals een idioot gedraagt. Of hij schiet weer als een mogoltje. Maar de rest is keihard aan het werk en zijn aan het zorgen voor hun kinderen. Snap je wat ik bedoel, bro? Iedereen kan slecht praten over Antillianen. Maar kijk wat jullie ook doen voor Antilles. Snap je wat ik bedoel, bro? Wij zijn goede mensen, bro. Iedereen doet alsof wij de duivel zijn. We zijn flexe mensen, bro. Maar we moeten begrepen worden. Mensen snappen ons niet. Juist. Je komt niet van waar wij komen, bro. Je weet niet wat wij meemaken als volk. Snap je? Moet het eruit komen. Ja, bro. 100, broer. 100. Volgens mij genoeg motivatie gegooid, man. Heb je nog wat voor de kids? Voor de jongeren of mensen die... Werk voor jezelf, man. Zeg maar, als jij naar Scorro gaat en zo, doe elke dag iets wat je leuk vindt of wat, waar jij je toekomst in ziet. Snap je? Als jij van 9 tot 5 moet werken, ja, doe dat maar. Zie dat maar als het moet. Je moet dat niet zien als... Tenzij je je werk echt leuk vindt. Dat serie kijken, bro. Ja. Ga niet de dag chickie zoeken en Netflix. Zo. Nee, broer. Ga werken voor... Doe iets wat je leuk vindt. Als jij voetballer wilt worden en je bent de allergaarste, zorg dat je alles hebt gedaan om het tenminste te proberen. Ga extra uren trainen. Als jij cameraman wilt worden sinds youngboy, ga in plaats van dat, kijk documentaires over cameramannen, hoe ze het hebben gedaan. Kijk docu's over camera's. Snap je? Wees bezig, ontwikkel jouzelf, haal het maximale uit jezelf. Dat is echt wat ik wou echt dat iemand me dat als kind op die manier had geleerd van, je bent verplicht aan jouzelf om tijd te investeren in wat jij leuk vindt. Snap je? Net als wat jullie doen, dit is jouw weekend. Maar jij kiest ervoor. Ik hoop dat jullie vinden dit leuk, weet je toch? Ik hoop dat jullie het altijd leuk gaan vinden. Maar je weekend? Wat is dat, bro? Ja, snap je wat ik bedoel? Maar zo, ik vind ook van... Bro, als er tijd is om te doen, let's go. Werken, bro. Verspil geen tijd aan onzin, man. Werken, neef. Werken aan jezelf, bro. Dat is echt lauw. En wanneer je money begint te maken met wat je lauw vindt, dan ben je echt blij. Dan ga je blij zijn, bro. Soms...
met rap, kijk, alle money die we met rap maken, investeren we weer in rap. Dus we zien het niet echt of zo. Maar soms, we hebben wel eens maanden gehad dat we echt dik zijn gegaan. En opeens kunnen we om in tories, broer. Dus dat is zonder budget. Snap je wat ik bedoel? Budget die we zelf maken. Stel je voor dat ik een ton kreeg, dan was het dit. Maar dan waardeer je die tories die je doet minder. Juist, snap je wat ik bedoel? Dan ren je minder hard. Wanneer je die ton zelf maakt, uit de 150, want wanneer je een ton hebt gemaakt, heb je 150.000 geïnvesteerd, bro. Dat weten mensen niet. Ze denken, ik moet jou euro, broer, je krijgt geen 1 euro van die ton, broer, want er is 150.000, ik sta nog steeds 50 doezel in de midden, broer. Waar praat je over? Weet je, voor uren van mijn leven ik niet betaald heb voor die tories, snap je? Dus, zo, bro. Mensen zijn gek in hun hoofd, bro. Maar werken, bro, want je gaat het redden, neef. Ook al ben je de gaarste persoon op werk, als je elke dag leert, hoe word ik beter in mijn junta, bro, dan word je de beste, neef. Je wordt beter dan de baas. Want je kan kijken wat de baas fout doet. De baas, jij ziet de baas. Hij denkt dat hij weet. Jij ziet wat de baas fout doet. Snap je wat ik bedoel? Dus zo, neef. Blijven werken, groeien, man. Dat is echt... Wat gaat hierna komen? Nog een album? Of singles? Wanneer beginnen de videoclips uit te komen? Ja, bro, mijn budget voor videoclips is naar Passages opgegaan, naar Cura en Bonaire voor begrafenis, toch? Dus ik moet even kijken hoe ik dit ga aanpakken. Ik ga denk ik, wat ik jullie zeg hè, is Nederland, bro. Ik ga crowdfunding doen. Snap je? Dus ik ga een plan opstellen voor iedereen die kijkt, zodat jullie weten hoe deze stories werken. Ik ga een plan opstellen en ik ga die story helemaal uitschrijven. Van hoe wil ik het, dit, dat, waarom, het verhaal erbij, dit en dat en dan bam. En dan ga ik het op een site zetten voor crowdfunding. En dan de gemeente betaalt soms 15% of zo. Stel je voor je vraagt 5 doezoe, je hebt kans op vraag 15%. Ze geven jou 15%. Dat is bijna 2000 euro, bijna 1000 euro wat je van de gemeente al krijgt. En dan stel je voor ik heb 5 doezoe, als je 80% dan krijg je die money. Als je meer dan 80% hebt. En als je eronder, dan krijgt iedereen zijn money gewoon teruggestort, snap je? Dus dat is wel lauw. Dus als ik dat doe, ik ga denk ik mikken op 5000. En als ik die 5 doe, dan kan, en ik ga het aanvragen voor de grafische vormgeving van mijn album. Want het album is er al, de fysieke exemplaar, dit, dat. Maar het heeft nog geen gezicht. Het is alleen muziek, het is alleen geluid en ik wil het een geheel maken. Deel 1 heb ik gedaan, dus ik ga die fonds aanvragen, kijken of ik 5 doezoe kan krijgen. En dan met dat ga ik de video's maken. Dus als je videoclips ziet, dan weet ik misschien, dat... ja, als het niet lukt, die fonds, doe ik het uit eigen zak. Alweer, stress. Maar ik denk dat het wel, ik hoop het, man. Voor mijn album heb ik met Productiehuis Flow heb ik ook een fonds aangevraagd. Ik heb 16,5 doezoe gekregen, bro. Fonds aanvragen, je verhaal vertellen. Wat ik allemaal heb bereikt, al dit en dat op een rijtje zetten, bro. Zeggen hoe je het wil doen, wat je wil doen, duidelijk uitbeelden, waar heb je money voor nodig. En ik had nodig voor theaterzaal, licht, mensen betalen om die tory te doen, weet je. Dat, en ook jezelf als maker, je bent een maker, dus jij moet ook betaald worden zodat je die album kan maken. Want anders je kan niet werk skippen en zo, snap je? Dus je wordt betaald om die tory te doen. Dus ik heb salaris gekregen, snap je? Dus al die tories, bro, je schrijft het in, taradap, je levert plan en duurt wel lang. En ze hebben rondes, het heet Fonds Podiumkunsten. Voor iedereen die kijkt, go get it. Ga jouw saaf halen, bro. Het is niet makkelijk. Die mensen zijn flex, maar het is niet makkelijk. Maar je plan moet gewoon kloppen en dan hopen dat je de ronde overleeft, man. Ik moet het eigenlijk niet zeggen, want dan maak ik het moeilijk voor mijn eigen boys. Maar je weet toch, we moeten gewoon vooruit, man, broer. Er is onmeer money die je kan krijgen, bro. Al die money we horen niet hoeveel money er in cultuurtories gaat, dit en dat. Wanneer zie je een van ons met saaf lopen die wij van overheid hebben gekregen voor cultuur? Nooit. Weet je waarom? Wij weten het niet. Denken ze, ga je dat op school leren? Ben je gek? Want dan kunnen mensen het zelf niet gebruiken. Ik leer mijn mensen wel, broer. Snap je? Ga die money halen. Als ik 16 doezoe kan krijgen, bro, dan moet jij het op plan kunnen maken dat jij 20 doezoe kan krijgen. Snap wat ik bedoel? Zo, bro, voor jullie ook, Fonds Podiumkunst. Mensen mogen denken ik ben kaaskop, is niet zo, broer. Ik hou van Nederland, broer. Goeie plek, bro. Ik heb nooit last gehad van iets, weet je toch? Shout-out naar jullie, wat jullie doen is ook tof, man. Dat is nodig. Thanks, man. Hoe kunnen mensen jou vinden, man? Support, ja, man. Mijn naam is Ruwel. Kijk, waar ga ik kijken? Ja, mijn naam is Ruwel. En R-U-W-H-E-L. Dus check me op Spotify, sowieso Deezer. Ik heb begrepen dat Deezer veel money gaat betalen. Dus luister mijn muziek via Deezer, dat is beter. Maar Spotify is ook goed. Dus check me op Spotify. Mijn Instagram is Ruwel_WWI. Dus RUWHEL_WWI. Mijn Facebook is gewoon Ruwel. Als je het typt vind je het gelijk. En volg ook mijn andere
muziekaccount Wat Is. Check het, Wat Is aan elkaar gewoon op Spotify. Luister mijn muziek. Check mijn album, dat is belangrijk ook. Weet je, we hebben eigenlijk meer over live gesproken dan over muziek. Maar mijn album gaat over mijn leven. Dus ik denk dat jullie hierdoor sowieso mijn album veel beter gaan begrijpen. Dus, maar als je de album natuurlijk wil horen... Gelijk doen. 5 keer luisteren, want dan begrijp je het beter. Je weet toch, luister hem 5 keer achter elkaar, dan pas moet je 1 keer is niet genoeg. Gelijk doen, 5 keer. Volg deze boys ook, heel veel love. We gaan het maken, man. Let's get it. Ja, wat hebben we nog meer te zeggen? Heb je nog meer trucjes? Trucjes, zo ja, even kijken, man. Ik weet echt niet, man, bro. Als ik niet binnen 10 seconden eentje weet, is waarschijnlijk niet belangrijk, man. Welke nummer is voor jou nummer 1 van je album? Dus ik denk van de beste die sowieso. Ik vind het beste nummer is, de eerste is Zondes van een Kind zelf. Maar mijn favoriet is nu No Pain No Gain. Dat is nummer 4. En iedereen zijn favoriet is Love Lockdown. Die is ook, die is ook lekker. Ik hou echt van die track ook. Maar mijn favoriet is nummer 4, dan nummer 1 en dan nummer 5. Dus love, man. Shout out naar iedereen die heeft meegewerkt ook. Mijn broski Jelle heeft ook heel die album geproduceerd bijna. Dus je weet toch, we hebben gepompt, man. We hebben hard gewerkt. Shout out naar iedereen, ik hou van jullie. En de kijkers, gaat luisteren, man. Luister het 5 keer. Laat ook weten in de comments wat jullie ervan vinden, man. Zeker, man, mensen. Yes. Ik wil jullie bedanken om alweer een aflevering te kijken. Vergeet ons niet te volgen op Instagram, op Facebook. Subscribe op onze YouTube kanaal. Blijf ons volgen. En ja, ik ben Dio. Ik ben Sontje. Samen zijn we Gebroeders Wolf. We zitten hier met... Ruel. En wie weet zien we ons ook binnenkort in het theater. 100, snap je? We gaan een showtje maken samen. Tot de volgende aflevering. Tot kijk. Peace. Thanks voor het luisteren, man. I'm out. Alleen maar love. Ik hoop dat je bent met mij wil verdwalen in gedachten, zeg genieten van de reis. Vechten voor je liefde en het winnen als een prijs. Dan vertel ik al mijn angsten en wil dat je bij me blijft.